Laten we jou even stiert voor het geloof. Jehovah's, we kennen al het verhaal van de voet tussen de door. Maar wat is nou het verhaal van de voet achter de door? Daarom ga ik een paar witjes voor jou. En nou ga ik het wel over Jehovah's, maar dat klopt eigenlijk helemaal net. Jehovah's hij één God en dat is Jehovah. En de mensen die in Jehovah geloven, dat zijn Jehovah getuigen. Dus geen Jehovah's. Jehovah getuigen die vieren helemaal geen feestdagen. Dus geen pepernoot met Sinterklaas. Geen cadeaus met die eten. Geen vuurwerk met al het night. En dus ik geen Christbeam met Christ. Jehovah vindt namelijk dat de focus ligt op het geloof en net de persoon zelfs. Daarnaast is het ook nog zo dat een soort van deze feestdagen gebaseerd zijn op heidense gewoontes. En die binnen weer ontstaan om ervoor te zwijgen dat die heidense volkeren dichter bij elkaar komen. Als je nou als getuige in het ziekenhuis lezen en je had dan ook nog een bloedtransfusie nodig, ja, dat mag je net van Jehovah. Dit komt namelijk omdat het bloed, dat wordt jong als deel van je ziel. En je ziel, die is heilig. Elsenien is verplicht om het woord van Jehovah te verkondigen. Op wat voor manier dan ook. Dit trok bijvoorbeeld de flyer in. Of, nou ja, langs het water gaan. Dan nog één tip. Doe eens beter maar wel iepen, want als je net iepen dorst, dan komen ze nog gerustdel.